Die kleine Karin Bloemen, hè? Die kleine van vroeger. Nou ja, die moet toch ooit klein geweest zijn, Karin, of niet? Ja. Die zit er nog in. Die zit er nog... Hallo. Ja, die is er nog, hoor. Die kleine Karin Bloemen, hoe kwam die tot Toon Hermans? Was dat luisteren naar plaatjes? Of was dat nee, Toon Hermans ken ik heel erg van of? televisie. Ik denk wij allemaal. Ja? Want in theater komen was natuurlijk bijna onmogelijk. Want vanaf de eerste dag dat die man het theater in ging, zaten de zalen vol. En dat heeft heel lang geduurd. En toen was ik nog heel jong. Hè. Ik ben nog van... Natuurlijk. Ver nadat hij begon. Ja. Dus ik heb hem echt leren kennen via televisie en zijn liedjes. En grappig genoeg van een carnavalsliedje. Mien, waar is mijn feestneus? Dat je denkt, is dat Toon Hermans? Ja, dat is ook Toon Hermans. Dus ook Toon Hermans. Maar wat heeft het je gebracht? Want het heeft je kennelijk toch geïnspireerd op de een of andere wijze. Dat wil ik ook? Of wat was het? Ja, kijk, hij was natuurlijk echt een van de grote drie. En dan noemen we altijd Wim Sonneveld en Toon Hermans. En Wim Kan was natuurlijk van het politieke engagement eigenlijk. Weet je, zijn oudejaarsconferences waren beroemd. Wim Sonneveld was meer een emotionele zanger en de typetjes, zoals Nikkele Nelis. En Toon Hermans had altijd de absurde verhaaltjes. En de absurde wendingen, wat ons allemaal overkwam, dat kon hij oppakken. En dan moest je er vreselijk om lachen, omdat hij eigenlijk ons leven beschreef en het dan zo grappig kon maken. Weet je, het Sint-Nicolaas-verhaal is gewoon enorm grappig. En we herkennen ons daar allemaal een beetje in. Ja, zullen we even kijken dan? Ja, dat is goed. Ik heb van die hele Sint-Nicolaas heb ik nooit wat gehad. Ik deed alsof ik niet bestond. Ja, ik vind het een nare man, dat mag je rustig weten. Die hele Sint-Nicolaas, daar hou ik helemaal niet van. En een vervelend personage. Met zijn schimmel. Ja, ik hou niet van die man. Ik heb een weinig mensen een hekel, maar ik kan die man niet uitstaan. Schijnheilige. Mag hem niet, die man. Onsympathiek individu. En die knecht vind ik ook een zak. Ja, het is toch opmerkelijk dat het eigenlijk nog steeds leuk is, hè? Ja, het blijft leuk. Maar hij timed het, dat zegt Paul ook meteen. Hij timed het zo goed. En wacht op die golf van die lach. En dan gooit hij er nog één in. En dan nog één. En hij maakt ook mooie combis. Als hij zegt, en die knecht vind ik ook een zak. Dan heb je meteen de zak van Sinterklaas. En je hebt een heel verhaal er zelf bij. Maar hij maakt van de kleinste dingen maakt hij gewoon een grap. Heeft hij nou echt navolgers? Kun je zeggen van de mensen die vorm van cabaret, zoals Toon Hermans het deed, en met die timing en met die... wij hebben allemaal het vak natuurlijk van... Hij was de allereerste die de one-man show maakte, al in 1958. Ja. En hij was de eerste die de combinaties maakte van conferences en liedjes. Dus als je kijkt naar Freek of Herman of Herman van Veen... of je kijkt nu naar Brigitte Kaandorp... die natuurlijk ook hele kleine huiselijke situaties uit kan bouwen... totdat het een totale gekte wordt. En cabaretier als Richard Groendijk, die hele familieverhalen vermengt met elkaar... dat komt allemaal bij Toon vandaan. Ja. En ook bij mij. Ja? Hoe heeft het jou beïnvloed, bijvoorbeeld? Nee, ja, toen ik hem die conferences zag doen... is natuurlijk het meest fascinerende. Hoe doe je dat dan? Hoe time je? Hoe leer je op het juiste moment weer de volgende zin erin te gooien? Ja. Dus ik weet nog dat ik bijvoorbeeld Assepoes deed bij de jubileumshow. En het Assepoes is een Amsterdams verhaal van Assepoes. Ik heb zo'n lekker plat verhaal. En dat werd steeds bekender. Dat heb ik al 15 jaar geleden in de show gedaan, in La Bloemen. En toen deed ik de jubileumshow en toen zette ik een kruk neer. En toen zei ik alleen maar, fijn. En toen moest iedereen zo hard lachen dat ik dacht, oh, zo werkt dat. Omdat je weet dat je met het ene woord voldoende hebt om die herinnering aan... Die herinnering ging, ja. En dat had hij natuurlijk, dat was zijn techniek. Ja. En heb je eigenlijk liedjes van hem gezongen? Ik heb volgens mij de tango van het blote kontje gezongen. De tango van... Kun jij... Dit is de tango van het blote kontje. Wij wouden jou toen nog filmen, maar jij kon toen niet. Nee. Dat is ook heel lang geleden, denk ik. Hoe gaat het verder dan? Dit is de tango van het blote kontje? Dat weet ik toch allemaal niet meer. Daar ben ik te oud voor. Ja, maar ik dacht eerlijk gezegd dat jij zo'n liedje als een ballon. Ja, we hadden ook een ballonnetje, maar was voor het gala van het Nederlandse lied. Er is natuurlijk een heel gala geweest met allemaal liedjes van Toon. En hebben allemaal mensen opgetreden. Ja, laten we even een klein stukje, omdat we dat ook... Dat is, ken je het eigenlijk? Misschien? Ballon. Nou. Wat leuk, ze kent het niet. Ja, zo is het indertijd begonnen met een bonte tros ballonnen. Omdat zo'n luchtballon bij te beginnen past.
Nu zie ik ze anders, die ballonnen en die goudpapieren zonnen. Maar het is gek, je houdt je ergens toch aan vast. Mensen bouwen luchtkastelen, willen naar de sterren drijven, willen als het even kan nog een poosje kinderen blijven. Maar de tijd gaat zo vlug, de tijd gaat zo vlug. En laat je draadje los, dan komt hij nooit meer terug. Als een ballon, een ballon, een ballonnetje. Een ballonnetje dat danst in de wind. Aan een draadje naar de zon. Ja. Ja. Hoe wordt dat, ben je er nog mee bezig de komende periode bijvoorbeeld? Want het is dan volgende week 10 jaar en dan... Nou, het is wel heel leuk om het een beetje te memoreren en dan weer oude stukjes op te zetten. Zoals inderdaad die Sinterklaas-conferentie. En gewoon die liedjes, er zitten ook zulke mooie liedjes bij Lenteme en Jacqueline. En het is allemaal prachtig. Ja, Salomon blijft eigenlijk heel erg stil. Ja, Ja, ik vind het wel grappig, maar ik moet aldoor denken aan die scène dat mijn grote held W.F. Hermans in Suriname staat en een lezing moet houden. En daar denkt men dat hij Toon Hermans is. En dan is hij dodelijk beleden. Goed, dat was ook zo'n grapje. wanneer gaat hij nou zingen? Een ballon, een ballon, een ballonnetje. Ja. Het enige wat ik me herinner, dat is leg neer die bal. Ja. Dat is het enige wat ik me herinner van Toon Hermans. Maar als je dus bedenkt, Toon had natuurlijk een hele arme jeugd. Weet je, hij is geboren in 1916, heeft 2 wereldoorlogen meegemaakt. Heeft zijn vader jong verloren. Ze waren echt zo arm als de ratten. Dus pas toen hij die show maakte in 1958 hadden ze een centje. Dan kan je nagaan waar die man vandaan komt. Ja. En juist die pret die hij altijd in zijn ogen heeft gehad, is eigenlijk bizar. Zoveel plezier straalde die man uit. Goed, we gaan veel zien, vermoedelijk, als u tenminste televisie aanzet de komende week. Omdat dat op tv en misschien ook nog wel in theaters, dat weet ik eigenlijk niet, Toon Hermans herdacht zal worden dat hij 10 jaar geleden overleed.